Een van het mooiste en schoonste rijstbedrijven in Zuid-Amerika vindt men vlak hier in het district Nikeri te Clarapolder, rijstfabrieken Mangli NV. Sinds de oprichting van ons bedrijf, zo'n 50 jaar terug, is het altijd prioriteit geweest om de beste kwaliteit Surinaamse rijst te leveren, zowel voor de lokale als internationale markt. Door de jaren heen is rijstplanten en verwerken in veel opzichten veranderd en verbeterd. Het is veel meer omvattend dan simpelweg planten, verwerken en distribueren. Vooral met het oog op kwaliteit wordt het gehele proces vanaf het begin tot het eind in alle fasen goed in de gaten gehouden, gecontroleerd en bijgestuurd waar dat nodig is. De velden worden onderhouden met een speciaal apparaat, waardoor wij vooral een beter watermanagement kunnen voeren. Hierdoor wordt de kwaliteit en kwantiteit van het product verhoogd en de natuur zoveel mogelijk gewaarborgd. Door disciplinair ondernemerschap met de combinatie van passie en liefde voor het werk en de natuur vertrouwen wij erop dat wij een gezond en smakelijk product voor u en uw familie produceren. Dat is voor ons de motivatie om het elke dag weer te doen. Een puur Surinaamse onderneming waar wij trots op zijn. Wanneer u Mangli's rijst koopt, eet u echte Surinaamse rijst en ondersteunt u een bedrijf dat milieuvriendelijk, efficiënt, professioneel en kundig is. Dream big, work hard and eat Mangli's rijst. Udeno desembe, miko baka kuwa nyonso, den fo yasimanga, den boto manfa liba. Waliki anyonso ya yebala, dali minimum boto jube wani, den doye, den biya fu fito boutan bow, en meken lecha sana ya. Efu na wanfo yasi boto yuani, efu so wansi piti boto, den biya en meken gigi. Esesi, den aluminium boto fu winai foso, na leaf lang, pluk den na ibi sefi, de fe na wata tapu na mo vai. Tefi denki, I don't pay go. Combus tell you aluminium bottle today. Please sisi baka wamu, yabi you boto. Den biya fu fito bouten bow, e sete you kon gau. Kom me katole chatu. Bel of apple na de nomuya, fu meke wan afspraak. 898 50 74. Even zo, 86 39 013. Vito Botenbouw. We zetten aluminium bottle kon. Afas fam ya boto snel ya. You go buy one. Pay that check one a boto. You go hustle at tapsi. Ja, brada, nga salobi wan famir wan arki wan. We bar heel groot tapu odi. Strana van Nikeri tot Marawijne. Van Paramaribo tot Fara Dipi Buskondre, Sipaliwini. Ojo, odi. Odi li, odi kode massa. Ja man, Paramaribo alle 12 resorten. Alle overige districten met bar odi. Umalanga man, jong walanga oruang. Bigu odi. Ja man. Brada nga sa over sa mo taki eigenlijk mi da sapte min biki. Ja. Luko fos mi go moro fara. Shub de valley. Donderdag zei ik naar die valley. Ulai nationale dag mensen. Abi dag daar inheemse. Dag daar wan Jawa. Abi ook toe emancipatiedag. Abi 25 november. Is hij dag. Maar hey hier no. Miere, hey, is er dit toch? Is er dit? Nou, een day kom baka, een nationale dag kom baka. Nationale dag der verhogingen, brada, nga sapa weer maar. Televisie op een prijs, EBS op een prijs, SWM op een prijs. If je naar DSB klaat, je gaat naar wat trabang, je gaat contact, op een automaat voor hakerenbank, 100% verhogingen teki, AZ op een prijs. Alasan op een prijs, brada, nga sa motaku voor de theorie die zie, brada, de man mek alasan marktconform, maar je salaris, nog maar conform, hè? Met andere woorden, pina, ik tek you.
pinabay udoro. Haha. Matak overing en sa irikesa. Damang, lugo, eigenlijk Jim Masra, Riyad Nur Mohammed, een applaus. Omdat amang go bij a superfie verminderen. Amatak, jaren no, mi e gebruik os adresi. En dan no sheng film, sorry, video van ma, sorry, nee, sorry, wat foto van ma, althans wat foto van ma. Maar de na German mee verlengde wel gedacht, weg nummer 520. Isabi, superfie verminderen, morofara. Usitak a vaccin ne oroko, mi betakik batok. Strana e go na derde prik jaren. Derde prik pa. En Holland, drapen na more dan 90% gevaccineerd. Nu de besmettingen lopen op. De mannen zitten met de handen in het haar. Terwijl lichtjas naar mijn abadressie. Isabi moet tak overing. En want het is aan morgen vara. Isabi toch? Maar dat na morgen belangrijk zijn. Nationale dag der verhogingen. Dan corona sa take over gaan doen naar Holland, maar naar Europa. Ja? Abu stay tuned. Dadelijk moet ik naar Adipi. Naar Bradiv de theorie. Stay tuned, hè? One love, one heart, one destiny. Ja, brada nga salobiwang. We bar o di her Europa. Nevo Kenny B, Johan Misijan, ala de bradrape. We bar o di umananga man brada nga salobiwang her Europa, Paris, Bergi, Doizri. Ala si me bar o di tata kondre. Her grota pumigi o di. Canada, Amerikaan, Sakakona, Caribisch gebied. Californië, we bar o di. Zuid-Afrika. Zuid-Amerika ook toe, ja. Maar ook toe naar Indonesië, want brada, heb minuut die amatakai volg me alle hele tijd. Maar ze komen nummer, amai bel me, met bara drapen naar Indonesië. Odi faigo brada, faigo. Ama sorry me video voor Indonesië no me grap. Hey, Indonesië tof, hè? Airport voor Jakarta. Even go drapen no, kom bakana sran wat je bit de mooi wan jawa brada ngasa drapen. Ja, maar sorry video. Ja, oké, we bara odi. En natuurlijk, alle trama zijn lukuja, zo nasranang umanangamang. Ja. Yerno brada ngasa. Fos mi gomoro fara. Me condoleer alas masalas walobuan. Op welke wijze dan ook. Gecondoleerd mensen. Familie sterkte. Ik denk bijvoorbeeld familie Manku, Indel Langa en vrouw Manku. Gecondoleerd. Sarsari de Kolas. Ine stopje hadden we Abi Awa Mamboy. 24 jaar. Sarsari Aboy dis na demoro. Hai baya. Indel Langa je vrouw. Sterkte. Langa alle trouwens salas walobiwa. Sterkte toegewenst. Gecondoleerd mensen. Allah si hati. Wanneer maar arkiman, je san siki, ida oso of je ida atoso en betere kon, met mensen van harte beterschap toe. Ja, met mensen van harte beterschap. Hai. We hebben het even over Masra, Brada Indel, Nanga en vrouw. En vrouw mi beleer Sabina Asset. We hebben ook samen. En vrouw Nanga mi vrouw ook samen naar Asset. Jaren. Isabi. En Sarsari de bij Abuam Chinamo. Mooi boy jongen. En berekent dat nou een mix tussen inheems, Nanga, Hindustani daar. Mooi boy jongen. Boy nou de moro. Sari jongen. Gecondoleerd ete brada Inder. Gecondoleerd je naar je vrouw. Ja. Van meer maar arkiman. Je zou ook gedenken aan een heugelijk moment. Maar maar dat go feesten, maar hou het heel rustig. En ik wens je een bezinningsvolle dag. Shub de Vali, Heersranang, Shub de Vali. De Hindu brada nga safmi, nga Heersranang, Shub de Vali. Ja. Tot de dag aanstaande na Diwali Day. We kunnen maar feesten, maar hou het heel rustig. Omdat de besmettingen en die moet toeja bakken naar Suriname. En in feite,
Dat is samen dat ik dadelijk moet kontapen. Maar jongelui, ouders, verzorgers van scholieren, studenten. Luko, de man zendt een briefje naar de ouders. Tak luko, vanaf zo'n day, je moet geen toestemming voor je ouder. Je ouder je toestemming voor je op je vaccineren naar school. En wallo, maar nader me, omdat mijn parlementariër ook toe de ouders dat en die dem zien. Zij moest doen. Zij moest doen. Look op dat briefje zij moet drapen in de televisie. Look in. Schrijf van net een brief gogi amasa sena briefje even naar minister Amaramadin of Suma. Schrijf het ook look. Ik kies een briefje voor de toestemming, voor de volmacht. Maar if smas dat hij even naar minister Amaramadin kan gewoon schrijven pe hij stelt zich verantwoordelijk dat hij een vaccinatieschade komt in de verantwoordelijk of abchief kon last libi of kies een of andere ziekte vanwege een priksa aan augoteki, ja, dan een minister dat hij of als massa schrijft een brief dat hij moest zijn schrijven die zwart op wet hem hebben dat hij me stel me verantwoordelijk voor vaccinatieschade en of overlijden voor abchief en vakisa prik. Am schrijf een brief dat hij een teken, een onderteken en een stempel voor en moest detak luku me stel me verantwoordelijk giso wasani. Dan ik had dat oké, wasani psa, je ja volmacht, dan probleem nog de. Maar als je nog kiest als schrijver dat hij no gi volmacht omdat hij als een soort heel groot tapuk bataki de vaccin en schade. De vaccin en schade van meer maar arkema en no man de verantwoordelijk. Schrijf de massa met een vaccin no de verantwoordelijk voor asani. Is dat niet toch? Dus de ouder luka brief zijn kan schrijven drapen. Ik kopiëren of je nou een pressie euroko. Aksa baas tak luko if je kan stel je schrijf verantwoordelijk if migo te kan prik if wasani psanangami mina een kostwinner. Want als je dan een kies trombose of je kon dede van een prik, dan give me schrijven voor mij dat ik een prik tak lukono. Je stel je verantwoordelijk voor een of andere schade of overlijden. Maar kan maar ondertekenen dat ik zeker. Je ziet dat no one of the man no ogi a garantie dat. No one of the man minister Amaramadin schrijft no een lichte schrijven dat gaat naar de ouders. Met andere woorden, een man sabi precies op sa. Dat mij taki tak amane duengisma. Dat minister taki amane duengisma. Maar je schrijft een briefje wel naar de ouder voor de ching. Taki kimi volmacht voor abching go vaccineren. Dat te abching is zo'n spoit dat abching kan also dat problemen begin ko abching is een allergie of huisuitslag of trombose noem maar op. No man de verantwoordelijk daar. Maar een minister dat taki aan het doen abching you. Dat je dan je abching dan gaan de gebakken peren. Is dat toch? Dus je moet op zekerheid, maar dat je moet zijn niet chingo, maar make a man of as massa give een briefje dat die ouders verzorgen van deze kinderen, studenten, make a man give ook te zwart op wet dat lukuno me stel me verantwoordelijk, of naar ministerie voor onderwijs, of naar minister voor volksgezondheid, een minister is verantwoordelijk. En om de was schrijven gewoon. Een man moest hebben handtekening, een man schrijven in blokletters, nanga was stempel. Want het probleem ook kon, en probleem ook kon, je moest man gaan naar matakulukuno, dat er kosten dape, of abchino demoro, kosten voor beri drape, fawaka, isabi toch? En mijn last mipching, zo mijn schade me lei, fawaka, isabi, dat na de sansa je moest actie de mataklier, give me zwart op wet. Ook toen allemaal zei je dat we komen maar ze hadden jakari drapen naar brandweer en verplek wel man dat even nog een kiesvaccinatie, je nog een vaccinatie, dan maar teken overeenkomt. Schrijf een briefje zei je drapen, give maar ze jakari ook toe, naar alle trauma zei je horen, om een man heb me staats olie schrijven, doe je de man, hey, u schrijf een briefje die zich de man tak lukuno, Jimmy Adjarati zwart op wet, ondertekenen dat if schade komt. Je is verantwoordelijk voor. Ik kan me ondertekenen na een stapel erop. Je ziet dat ik nou doen. Dat ik bereid wel voor te vaccineren, maar je wil dat garantie dat hij.
Like ouder, ide bereid wel voor die a volmacht, maar you want a garantie dat die. Isabi, if den in een gie a garantie, dan isabi bataki probleem de. En, lukono, alas ma asani se tref, ala familie. Laat wan familie, mi kon last libi. Want toen moet terug. Waar die kasiekenhuis hebben de maar vindt dat na corona. Aan de corona. En de foto's zijn ook toch voor de lijken in de container. Aan een notori. Aan een notori. Toen ba. De foto dat met de ubeshi a situatie dat ba ubeshi walo saka i tap grond rapen ini wanikas ziekenhuis in de container. Mono besap sadi de saka no akkoord as a next voor een tak de maar bij clean container aan die sanga dat na tap grond de maar pot de lobby one of you. So de man de man is pamoro en des man aba money voor go pai a crematie of a begrafenis. Daarom de ski stapel de schrift opdrapen. Terwijl de wereld werd bekend dat de asma kon last libig ba a virus no maar verspreid worden. Maar toch, de mij moest je voor in de kosten. Alom mi take na grond tapu soreng brada na nga salobiwang. Isa weet toch? Dat mi osor you tak ma filmpje de voor of de parlement voor ik dacht België ongeveer 30 seconden afvullen voor een parlementariër en legt uit dat lukono. Morgen dat 92% vaccineer. Toch, a vaccinatie nee, jepi. Isabi toch? A vaccinatie, mo mek Yusref Arki. Ongeveer 31 seconden als mij leg uit. In alsof konden dat een parlement voor Bergi. Yoshi a vrouwsref leg uit. Totaal, als man de eens dan een beleid zou mij voor. Mo mek Yusref Arki in, dat is tak aan een lemele. Mine leite me kolang asani. En Janas Ranantok. Na derde prik de mij go tek ik ba. If a vaccinatie bij jepi. Dan dan go tek derde prik toch. Sami denk heb sa Sami denk heb sa. A vaccinatie ama blokkeer je immuunsysteem. Dat steeds im go tek vaccinatie baka. Dadelijk na vijfde prik na Israël. Na vijfde na zesde prik de mij go ba. Holland na vierde prik de mij go ba. Isabi toch. Ota sa di so tapu. Troll man de ja sai me kadresi fe. Maar met je arka parlementariër. Arken, ongeveer 31 seconden. Arki saas mij leg uit. Het aantal besmettingen dat u vergelijkt met oktober een jaar geleden, die vergelijking slaat nergens op. We hebben ondertussen een vaccinatiegraad van 92%. Uw circulatiecijfers. We zitten in een totaal andere context nu. En u vergelijkt appelen met citroenen. Waakzaamheid en voorzichtigheid, akkoord. Maar dat heeft niets met een noodsituatie en paniekzaaierij te maken van vandaag. Een vaccinatie sluit trouwens een besmetting niet uit. En een QR-code, dat sluit mensen uit. En dat is geen maatschappij dat wij willen. Ik volg toch? Modern dadelijk bakagi. Ano mitaki. 92% vaccineer. Ane jepi. Na Israël 99% vaccineer. Ato so spang. Intensive care spang. Maar de mij musuja. De matak. Minister collega tak de niet doen is maar. Dat zei je schriftbriefje kon adesma. Zij de werkgevers schriftbriefje kon de horen komen. Is hij dat? Terwijl man de jase me kan er laat meer taki. Of kom me ki arken baka, mo me ki arki a parlementariër dis baka voor Bergi. Mo me ki arka parlementariër voor Bergi baka. Arke boom a de ongeveer 31 seconden. Is hij dat? Me ki arki fa as mij lachen dat je as schriftje drapen. Arki boom zei taki. Arki boom. Arke. Het aantal besmettingen dat u vergelijkt met oktober een jaar geleden, die vergelijking slaat nergens op. We hebben ondertussen een vaccinatiegraad van 92%. Uw circulatiecijfers. We zitten in een totaal andere context nu. En u vergelijkt appelen met citroenen. Waakzaamheid en voorzichtigheid, akkoord. Maar dat heeft niets met een noodsituatie en paniekzaaierij te maken van vandaag. Een vaccinatie sluit trouwens een besmetting niet uit. En een QR-code, dat sluit mensen uit. En dat is geen maatschappij dat wij willen. Je architect familie, je architect, maar de beelden is de man die want sorry. De man die want sorry. Na money de man mek nanga sani. In beri ketak amount en nieuwskap zij weer drapen. Isabi? De man die mek 100, na miljoenen de man mek na money. Hand sanitizer, na miljoenen. A vaccin, na big pharma en mek money. Big pharma en mek money. Meneer Dwang, je nou maar voor te kies poiti, of nog te kies poiti.
brada, you een bepaald mishap tak mina go te kaspoiti. Omdat man de jasa me kan dat mi jere laatst taki. Universiteit tek toe of zo direct ik onderzoek. Je naaf onderzoek en bewijs batak de maar betere vindt toch? Je naaf go onderzoek. Brief me aan universiteit otak den direct no de effectief. Aan universiteit voor Sranja. Brief me aan uitkomst o de direct no de effectief. Brief sa metegi ja famir ma arkima. Brief sa metegi uitkomst mi sabikba. De mota kan direct no de effectief. Maar de mij betere vindt. Laat me chawan brada contact. Brada Martin Humut. Amai betere maar ter plaatse. Bichara ma goda kota passie, ama bede aan de zuurstof, ama bede aan zuurstof, ama de nange zuurstofmachine drapen. Is dat toch? Pura man na zuurstof, betere man gelijk. Bide getuigen vindt. Toe, bide getuigen vindt. En dan betere morgen dan 100 man ja. Ama schrijf go na volle gezondheid. Ama schrijf go na president. De man wa yesa man. Is dat bi? De man wa yesa man brada ngasa. Isabi, en dat zo, allemaal konami, amichara, allemaal betere morgen dan 100 man, no, allemaal goe bakada buitenland, want allemaal nee, Libija. En wat leefwacht voor Masra Santoki, gona man, dat ma dressi al leefwacht, bino kara leefwacht neng, dat leefwacht goe dat ma konama bij team van batra dressi van man. En fasan no beuroko. Ibo bij team batra dressi, nee toch. En luko eigenlijk om ons gibarada, een minister voor openbare werken. Eigenlijk gaf een applaus. Ja man. Masra Riyad, je doet een boos aan niet. Amango na brada German mee verlengde wel gedacht aanweg. Amango bij een super fever medicine. Look een foto van man rapen. Is dat niet? Masra Riyad Nur Mohammed Amaji een voorbeeld. Is dat niet toch? Voor alle de minister, herminister dat tramai sluipen zijn mango bij de resina man. Maar Masra Riyad go pier borsu. Hey, Masra Riyad, big up, take you big up. Take you big up, omdat adresi voor brada German mee ay woroko, brada Kilimor ay woroko, mevrouw Claudette Tony, abidresi. Dus voor zij de meki de man want take de man disi. Brada Kilimor tak hier no, charmi go na in intensive care. Masra, Ramadin weiger, attack no. Is hij aan de andere kant, smai dede constant, maar man de sakandres de manja. Is hij toch? Man de sakandres de manja. En Masra Riyad Nur Mohammed, je na een voorbeeld voor alle de man. Met de man wakadai baka, de man om sluipen go bij adres, de man moest go project fai go aan een crime you do. Masra Riyad, big up, take you big up. Ama go naar Masra German, mee go bij adres. En dan maakt hij gebruiken. Is hij toch? En we zeggen, van bij een man batra toe, maar bij een super fever minister. En dat nou een boetori. Ama de doen nou een enkri ogri, ama dressis maar. Ama dressis maar, laat. Brada Martin Humut konja tak de man want te kamang. Maar bakkati de mij zijn bij dressi na man. Is dat toch? De mij verplek you voor te kaspoiti dat je de dan bijwerken dat je kon de man de mij tak na onderliggende ziekte. Onderliggende ziekte aan aspoiti kier you. Nasra na wat uniek kondre. Her Europa sabi toch larep. Lucas schrift drape. Schrift drape is toch nieuwsu. Schrift drape. Luko schrift drape. Larep, een bijwerkingencentrum, de man Mamoro. Is dat toch? Een bijwerkingencentrum voor heel Europa. Is dat toch? No Mamoro, om eens mij dede, maar dat 26 na afdoezens maar dede van vaccin. Dat is krieg rapen. Meneer, vertel nee. Is dat bij mij op midden maar de sani is de man dat tegen jou. De man moest je figo te kaspoiti, dat bakant juist door, dan ga je probleem. Van meer maar arkiman, dat criminaliteit, hey! A criminaliteit heet op zijn markt, laat nog een bere uma. A vrouw, abiwa tuinman. Ja, a vrouw, abiwa tuinman. Dat tuinman nou, met een berekening, dat aksa vrouw fugo, na toilet dat vrouw op het doorgaan. Niet weten dat ze dat vrouw met een grasje stroop jama bij, dat mag moppen naar toilet, en man moest guadoro zien, dat mag grab a vrouw nou. A vrouw zwanger, en mag grab a vrouw, dat vrouw begint met kibari. Is dat toch? Vetanga man, dat bureau kon je pa vrouw. Zo erg a criminaliteit de. Dat, hier no, wat ondernemer toch, ama desribina oso. Van mij 60 of 7 man, broko goeina oso, kota dief eisen opo. Onderzoek maar wagi, go nakaman drapen, mishandelen mama, heer ei blauw. Ama ede broedu, gwanga ma money. Is dat toch? Dat wat ondernemer en dan je vrouw die, wat waji. Rei. Ha, papa. De maar reclama man.
Reclama man nakama mesandela man guanga mamoni. Maar meneer Slapajanus, nee doet niks. Meneer Slapajanus, nee doet niks tegen criminaliteit. Is hij toch? Zo bla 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 bla. Leg uit naar me. Is hij toch? Hey, if de man bij kies cijfer voor leg uit toch? Slapajanus, bokkies 10. 10 Slapajanus, bokkies. Nothing doing. Verkeerd criminaliteit. Laat naar Indira Gandhi weg. Want man tappen motor een gepensioneerde militair. Amai rij gewoon. Gewoon amai rij, amai goe. Amai go also of amai go. Is hij toch? Amai bopo na sifu latour. Amai go na sifu Lelydorp. Amai rij. Is hij toch? Want wagi beni. Waar ik ze bocht. Awagi mekif goe wa eret. Jammer genoeg. Amotroman. Brems na awagi. Dit ter plaatse. Sas lapajade se doen. Next, zo leg uit nog maar. Familie Arkima, dit duidt aan dat je een nieuw orde moest komen. Dan nou dit toch. 1 november samsa is er de. Om een feestje op dag daar. Maar ons dag daar in Himse, dag daar Wanjawa, op die Valley Day. Maar kies een nationale dag erbij, maar. Brada een nationale dag kon erbij. Dag der verhogingen. Ja, alles wordt maar conform. If je naar DSB-klant, dan go per naar een hakkerbank automaat. 100% in pay, 5 golden in pay extra. Voorheen hebben we 250. Nu de SWM op een prijs maar conform. Telesuur op een prijs maar conform. IBS ja, op een prijs maar conform. Hey, nos kreki academisch ziekenhuis ook. Onableem des maar, want dat ziekenhuis moet staan draaien. Is dat toch? Academisch schrijf kom maar conform wat zij rekenen. Drempel kosten voor ook 3 barken moest bij. 3 barken. Alla de man zei go asset die hoor 3 barken drapen. De man of de behandel je te man abi 3 barken de 60 plussers de man die 2 barken bij. Een minister voor volksgezondheid dat man gwa amayem dat man bel bijna 700.000 SRD na je moest pijnlijk belasting betalen. Maar masra toki meneer Chebo saka de prijs. Prijs bo saka alles al kom maar conform bootje salaris. Je salaris no kom maar conform. Dus aman is nou een leemang. A president nou een leemang. Ama leefugos do ta pastoor dape. Ama kies de Hindustani brada nangasa. Ama kies de Wanjawa brada nangasa. Ama kies de inheemse brada nangasa. Is dat het? Ama kies de Blakkamang. Ama kies de Doglamang. Ama kies Heersranang. Ama kies van ama bo sakasani. Ama be op 200 d van odu. Ama be op investeerder besnap in de Rijfokonasranang. Diaspora kapitaal 3 tot 4 miljard diaspora kapitaal ama be abi. Ushi a kapitaal lati. Usha kapitaal lati. Oh, au kon. Sneeuwwitje tore te kunnen dat. Heer deze sneeuwwitje. Sneeuwwitje de man hoort naar airport. Sneeuwwitje de man hoort naar boto. Stowaway brada nga sa. Ja man, dan no de. Meneertje de na Glasgow en lang wifi. Meneertje de na Glasgow na een klimaatconferentie Scotland. Sago doet dat pe. Soort meerwaarde a conferentie dat Ochagis rana. Na handje houden tore te kunnen. Handje houden te horen, maar verplicht voor hori. Handje. Ja, is dat toch? Dat heerst er een pina, dat meneer Ekoiri de wereld rond. Dadelijk toch tama kombaka, want to die baka dat meneertje ogona. Ha, Dubai. Ama libi un pina bai. Dat meneertje ogokoiri naar Dubai. Dat we pina in pina bai. Is dat toch? Dat is ranano. No sap next moro leki verhoging hier, verhoging daar. Dadelijk dan olieprijs de man verhoog bakken. Dat volk in lei, dat volk is stede onder de zware verhogingen. In foto ja, in buskodre moro erg. Hey, de sama kabakuk sisa voor mij. Hey, wat meke sama kon dawe de je. Sama moet kom meku tukaye. Ishi, boko pondo, wat moet tukanga usefiye. De man begin kaba. De man begin kaba voor meki de sama kabakuk sisa voor mij. Voor fetanga de sefi. Ishi. Gebruik u verstaan. Gebruik u verstaan. Ja, pondo jama ofa. De man fight pondo jama dape. Maar gebruik u verstaan. Waman de bezig voor mek de saramakaners. Voor fetanga de sefi. Alleen voor een persoonlijk gewin. Bradanga sa abijingba. De man normaal lei kondre en mitaki. Wan nyumbo wegi e kon.
wan yung bewegi eko, wan bewegi sa opur de man na pasi. Wan bewegi sa ogi strana wan yung change. Wan bewegi sa set strana kolek famus de. Wan bewegi sa obestrijd corruptie. De man die sa nyamoni, wan bewegi oko sa obestrijd de man. Wan bewegi oko sang kan go naar buitenland sang eigenlijk nog dit op Interpol lijst. Je zei toch, maar schone mensen, schone vrouwen, schone mannen, ja, we geven een jeugd, ja, toekomst. We geven je hoop bakken. We geven je een viertak ijsrana en guafesi. Je schrijft om ik mee. Want jong bewegi ik kom. Hoor en drapen. Ja? Bradanga sa, meneer tak furu, maar dat na sambe op tegen je. Megi gratangi die potjes arkibi, is de beelden schrijven. Ano lemi lei. Isabi toch je jere schrijven dan je jesi. Mino beledig no een man. Mino kos no een man. Na tori etaki preiso in Asranang. In Asranang mitaki. Isabi? Nogmaals, gratangi die we potjes arkibi. En mikataki efgadowani. Trouwens, debaka. Dan je egi sranti de na die. Belangrijk is, hoor je naar de verkeersregels. Shabba me man de dekba. Hoor je naar de verkeersregels. En voor mij lai. Luko schrijven maar tuinman. En zoeken voor verkracht wat bere uma. Dat is mijn vertrouwen. Terwijl meneer Slappe Janus niet doet niks. Van meer maar argument. Hoe voorzichtig. Sa pepot ala yu ososroto. Neti abon plan. En sapsay dringi beweeg to 3 days in een wiki. Isabi joggen efima waka fleng. De massa dinjeme op isri et tremo drapen. Tap den trainers isabi toch. De treadmills isabi op isri power. Ja. Ma tego na gym no me grap. Sapsay dringi van mir ma arkema. Abung brada ngasa. Dat na bos kopu sabi wan charge you. Nogmaals. Grantangi die we aan potjes arkemi. Is de beelden schrijven. En if galo wani trawi kibi de baka aksi galo fu. Bless you! En we tak lobby makandra.